Wielst op het Zeiland de laatste tarrieding zo'n het glazen hoes van de 3FM-dj's nog volop dwaande binnen, gaat Nijntje verderop op de Nijstad het glazen restaurant voor het eerst iepen. Wielst de disjockeys libje op fruitdrankjes, maar de beziekers hier geniet je van culinaire heestandjes. Er is nog genoeg plek om hier voor het goede doel te eten. 100% gaat naar het goede doel. En je hebt hier echt gewoon een top lunch en een top diner. De toprestaurants op een mooi niveau. 14 verschillende chefs van Frieske toprestaurants zullen een week lang eten sieren voor het goede doel. Zo ook de ploeg van Tom van der Heijden van LEV. We maken hier de voorbereidingen en vanuit hier nemen we het mee en we daar de gerechten aanmaken, oftewel dresseerd. En we daar natuurlijk geserveerd onder de gast. Nou, Simon, zo hebben we hier een mooi gerechtje voor. Dat is uw stungerecht voor in het glazen restaurant. Dat bestaat uit kabeljauw en een modernere versie op de haché van vroeger. Met skaal schelpdier, nu de Waddenzee, een wiatel en een saus van mosterdzaad. Nou, alsjeblieft. Vrienden hier waard dit initiatief voor het eerst organiseren in Enschede. Dat doet het glazen hoerstier. Het leverde mij elkaar €21.000 op. Vorig jaar was de insteek ook rond de 30.000, 40.000 euro. Toen hebben we 71 gehaald. Maar we doen naast de lunch en diner doen we ook veiling items. Dus we zijn ook afhankelijk van de veiling items die ingebracht worden. Ik denk dat elke euro die we binnenkrijgen, dat we daar heel trots op mogen zijn. Want alles is 100% gesponsord. Alle dagen kennen groepen van 20 personen te plak in het glazen restaurant. Ex-coe BN'ers zoals Iris Kroes, Frits Wester en Jo Braakhekken nog om. Wat mij eten wil, die mat naar de boezen. Voor de lunch is dat 69 euro, 3 gangen, inclusief wijnarrangement, koffie en thee. Voor diner 99 euro, 4 gangen, inclusief wijnarrangement. En dat zijn minimale bedragen en mensen mogen meer geven.